De 3 Frieske hogescholen scoren min in de jaarlijkse HBO-keuzegids. De gids wordt maken op basis van enquêtes onder studenten en experts. Vooral de leraren en zorgopleidings doen het net goed, de technische opleidings wel. Er worden met name klagen over het tal contacturen en de faciliteiten. De gemeente Rievaljouts diept het unaniem de plan voor een neetopvang in het WTC Expo van maximaal 600 vluchtelingen van heel oktober aan. De Riet had waardering voor de handelswijze van het college. Nevens de Rietsleden binnen er genoeg garanties voor de veiligheid en is de opvang dat het nou het goed regelen. Het aansnijden van een bocht in de Vargeul, dat is nevens verkeersminister Schultz van Hagen een mogelijke oplossing voor de vertraging van de veerboot tussen Hovet en het Ameloon. Dat zou betekenen dat de vaarroute 850 meter korter wordt. Dat scheelt de trein hele minuut tijdwinst. Het moet toch onderzocht worden als het ecologisch herkent. Extra kosten binnen minimaal 1 miljoen euro. Geen nijbouw, maar squallen de Asterage in Marum wordt volslijn opknapt. Oude en lokale ondernemers houden de bouw van een nieuw multifunctioneel centrum tjen. Het is doorzomer om het gebouw te behouden en te renoveren. De squallen wordt schilderen en krijgt onder andere een nieuw dak. De band krijgt tijdelijk les in het dorpshuis. Jongen, vannacht is het vrij helder waar. De temperatuur leidt om de 1 graden in. Morgen met een soort zinnen, en in de jong, het wordt als een 17 graden.